Dames en heren, fijn dat u voorrang geeft aan Connie Palme boven Karl Ove Knausgaard, van over wie ik zojuist een dame die stond te dringen voor de zaal waar hij op had hoorde zeggen dat ze er knikkende knieën kreeg bij het zien van deze man. Hier moeten we doen met een dikke, kale, bijziende vijftiger en drie illustere collega's van mij van de boekenredactie van NRC Handelsblad zijn de Toef Jeger, redacteur, Arjen Fortuyn, redacteur en onze jarenlange medewerker voor Franse literatuur Margot Dijkgraaf. Zij gaan het zo dadelijk hebben over de roman Lucifer van Connie Palme, verschenen in 2007 en handelend over de dood van Clara Loos, de vrouw van de componist Lucas Loos, in wie je zonder erg veel moeite de componist Peter Schat kunt herkennen. Deze Clara viel in werkelijkheid Marina Scheep, Schapers heette, die viel in 1981 tijdens een vakantie van het echtpaar op het Griekse eiland Skiros ineens, terwijl ze de nodige witte wijn had gedronken, van een balustrade waarop ze zat en ze tuimelde zo in de diepte, ze was dood. De roman is een soort reconstructie van die dood. Het is het Connie Palme die behandelt als de filosoof die ze naast de schrijver ook is, het verhaal van een aantal vrienden van deze Marina en de componist Lucas. En ze probeert op die manier erachter te komen wat er nou werkelijk is gebeurd. En in feite komt ze tot de conclusie dat deze Clara door haar man vermoord is. Zoals u wellicht weet was Peter Schat een componist die grootse kunstwerken wilde scheppen. Er is een beroemde, hij schreef jarenlang voor NRC Handelsblad voor het cultureel supplement. En ik herinner me nog heel goed dat hij een soort groot klankorgel had gemaakt en dat was ingericht op zijn zolder. En die zolder wordt ook uitvoerig in het boek beschreven als een witte ruimte die eigenlijk op een soort kerk leek. En in die ruimte paste dat nieuwe denken van die componist. Het aardige van het boek is, en het knappe van Palme is ook, dat ze heel goed weet uit te leggen hoe dat kunstenaarschap zich ontwikkelde om te eindigen in al dan niet een moord, in de dood van een partner ten behoeve van een volgende stap in het kunstenaarschap. Nou, tegelijkertijd is het boek natuurlijk een prachtige sleutelroman over de Amsterdamse grachtengordel. Ik heb het voor het eerst gelezen afgelopen week. Ik was in die tijd toen het uitkwam in Moskou, dus het boek is geheel aan mijn aandacht voorbij gegaan. En ik heb het toch kostelijk geamuseerd, want ik herkende eigenlijk iedereen die erin voorkwam. Ik zag Rijnbert de Leeuw, Louis Andriessen, Harry Mulisch en de schaker Hein Donner, die zeer graag getypeerd worden door Palme. En het zijn, ja, ze zijn ook wel een beetje karikaturen van zichzelf genoemd, maar als je naar Harry Mulisch kijkt, zie je toch min of meer een romanpersonage. Iemand die eigenlijk een rol speelt, een zichzelf toegewezen rol speelt in een groot toneelstuk dat het leven heet. Nou, over dit boek gaan mijn drie zeer gerespecteerde collega's één voor één een korte inleiding houden. Dan mag ik ze een vraag stellen en vervolgens bent u aan de beurt. Eerst met een enkele korte vraag en als ze alle drie aan de beurt zijn geweest, geef ik u de microfoon en dan hoop ik dat we een spetterend gesprek zullen hebben, want tenslotte bent u vanmiddag de laatste ware NRC Handelsbladlezer aan uw gezichten te zien. Hartelijk welkom. Ik nodig uit als eerste Toef Jeger. Toef, ga je gang. Hallo. Ik hoop dat de columnist dezelfde literaire vrijheid heeft als de romanschrijver. Want dan kan ik de romanschrijfster Connie Palme en wat hierna volgt voor moordenaar uitmaken. Niet de mens Palme dus, maar de schrijfster. In haar roman Lucifer draait het om de geruchten rondom Lucas Loos, die zijn vrouw een noodlottig setje zou hebben gegeven en daarmee een soort duivelskunstenaar wordt. Een schitterend gegeven waarbij een schrijver ruim baan heeft om alle registers over de rol van fictie en de gedachten over moraal
en huwelijksmoraal ook in dit geval, eens even flink open te trekken. Omdat Lucifer over Peter Schat gaat, daar kunnen we heel lang en correct over praten en zeggen dat het hier om fictie gaat en dat het personage Lucas Lokes niet zomaar gekoppeld mag worden aan Peter Schat, besloot ik naar muziek van Peter Schat te luisteren. Prachtig. Maar terwijl ik luisterde overviel me de gedachte, zit ik hier nu naar de muziek van een moordenaar te luisteren? Dat is een beetje een truttige gedachte, dat weet ik. Het is ook weinig verantwoord voor een beroepslezer, dat weet ik ook. Maar zodra je die vraag stelt, luister je toch anders. Een tragisch voorval uit zijn leven. Schat heeft er zelf zonder terughoudendheid veel over gezegd. En in de recent verschenen biografie van Bas van Putten over Schat staat ook gewoon heel duidelijk wat er is gebeurd. Niet wat Connie Palmer schrijft. Maar doordat Connie Palmer het zo schrijft, krijgt de literaire lading, die krijgt, gaat zich een soort sluipmoordenaar hechten aan de ervaring van zijn muziek. Op dat moment vraag je je af of de auteur Connie Palmer wellicht Peter Schat heeft vermoord. Dat is een emotionele in plaats van een intellectuele vraag, maar toch. Mag een auteur omwille van de fictie een andere kunstenaar vermoorden? Ja, in principe mag dat, want in fictie mag alles. En wie er anders over nadenkt is naïef en negeert literaire verwijzingen. Een schrijver beoogt immers niets anders dan de vormgeving van een literair universum en hoeft dus geen morele verantwoordelijkheid af te leggen. Hoewel, over dat laatste kan je twisten. De morele romankwestie werd in 2009 op fraaie wijze aangekaart door Herman Franke, toen hij stelde dat iedereen in de omgeving van een schrijver zich soms de vraag stelt, zal hij mij bedoelen? Hij beschrijft de frustratie van de personages prachtig. En ik citeer even. Als op een 19e eeuw schavot sta je daar. Je miserigste zonden en karaktertrekken staan in grote letters vermeld op een bord dat onder je kin hangt. Einde citaat. In het geval van Palme gaat het bepaald niet om een miserige zonde. Weerloos is Schat. Op het schavot draai zijn muziek en in het grote letters zien het woord moord. Een schrijver hoort zich daar niets van aan te trekken. Literatuur onttrekt zich aan de werkelijkheid, toch? Nee, aldus Herman Frank, en ik haal weer een citaat aan. Het is een moreel aspect van de literatuur waar te weinig over wordt nagedacht en gesproken. En dat ben ik met Herman Franke eens. Was Palmens roman er minder sterk van geworden als ze de associaties met bestaande mensen achterwege had gelaten? In elk geval duidt dat Palmen dat niet wilde. Dat past ook niet binnen haar poëtica, waarin scheiding tussen fictie en werkelijkheid altijd op scherp staat. In Lucifer staat niet voor niets. We begrijpen de werkelijkheid dankzij de literatuur niet andersom. In het oeuvre van Palme is het noodzakelijk om de werkelijkheid via de literatuur te bekijken. En het is de bedoeling dat ik me afvraag naar welke werkelijkheid ik luister als ik de composities hoor die gebaseerd zijn op Schats vondst van de toonklok. Hoewel ik het knap vind dat Palme dit weer weet op te roepen, ben ik het met die bedoeling toch niet eens. Net als veel niet-literaire reacties na verschijning, snap ik de morele verontwaardiging die de roman opriep na verschijning eigenlijk wel. Zoals de vraag bij vrijheid van meningsuiting wel eens is, moet je alles ook maar kunnen zeggen? Is de vraag die je nu kan stellen, moet je van alles daadwerkelijk fictie willen maken? Dat gezegd hebbende moet je wel concluderen dat Palme met haar roman over morele kwesties morele verontwaardiging oproept. En dat is knap, want daarmee is Lucifer een effectieve roman waarin zowel binnen als buiten de roman fictie werkelijkheid wordt. Wat wil een auteur nog meer, behalve ontsnappen aan een literaire moordaanslag? Dank u wel. Dan mag je nu op het podium komen zitten. Aan mijn linkerzijde. Als je dit beweert, hè, mag je van alles fictie maken. Ja. Ja of nee, dan kom je bij Connie Palmer natuurlijk op glad ijs. Want Connie Palmer maakt in feite van de werkelijkheid voortdurend fictie. Ik begreep dat de wetten gebaseerd is op een aantal mannen met wie zij daadwerkelijk verkering heeft gehad. Ja. IM ging over Ischa Meijer. Dit boek gaat over Peter Schat. Iedere keer is er commotie. Ja, Hans van Mierlo natuurlijk ook. Van Mierlo natuurlijk ook. Hoe sta je daar zelf in? In principe is het natuurlijk zo dat je mag dat natuurlijk doen als het fictie is. Maar zeker in het geval van Peter Schat dus. Die dood was toen het boek die uitkwam. Die dood was toen het boek uitkwam. Dat was met Hans van Mierlo en Ischa Meijer natuurlijk ook. Maar bij Ischa Meijer staan misschien, in IM staan misschien dingen waarvan je denkt van, nou ja, god. Maar het is niet dat je iemand beschuldigt van iets. Hij wordt nergens van beschuldigd. Hij wordt misschien zelfs wel iets mooier gemaakt dan hij was. Dus dan is het niet erg. Maar in dit geval gaat het om een kunstenaar. En bij Wagner heb je dat soms ook, als je naar de muziek van Wagner luistert, dan heb je soms te veel informatie over
wat hij dacht. Of bij Céline, fantastisch auteur. Maar dan denk je toch af en toe bij uitspraak van, nou ja, had ik die informatie gewoon liever niet gehad. Dat is een mooie opmaat naar één eerste vraag uit de zaal. Ik zie mevrouw al naar haar tas grijpen. Is er iemand die iets wil vragen of bewaren het voor straks? Dan gaan we naar Margot. Van de verschijning van Lucifer in 2007 herinner ik mij een paar dingen. Ik was niet in Moskou. Bijvoorbeeld herinner ik mij de kritiek op de karaktermoord die de schrijfster zou hebben gepleegd op een van Nederlands grootste componisten. En die kritiek werd onder andere verwoord tijdens een werkelijk van verontwaardiging zinderende avond in de Bali in Amsterdam. Ik herinner me ook de manier waarop Palme de Nederlandse critici de oren waste en letterlijk de mantel uitveegde, omdat zij de verwijzing naar Vondels Lucifer hadden gemist. En ik herinner me vooral mijn eigen vraag. Ja, gaat deze roman nou eigenlijk verder dan de rake, hilarische beschrijving van een minuscuul naar binnen gekeerd Hollands kunstenaarswereldje? Heeft het boek dat vol verwijzingen zit naar heden en verleden, maar dat tegelijkertijd ook topzwaar is wat mij betreft van redeneringen en duidingen, over 50 jaar nog wel iets te zeggen? Het vijfde bedrijf herlas ik een paar dagen geleden in Marseille, op het panoramische terras van het Mediterranee Museum daar. Magistraal ingebed in een vooruitgeschoven rots in de Middellandse Zee, in het fort dat Lodewijk de 14e en de 17e eeuw liet bouwen. J'aime les panoramas heette de expositie die er op dit moment te zien is. Ik houd van panorama's. Dat museum dat vertelt de geschiedenis van de landen rond de Middellandse Zee. Gestapelde muurtjes, urnen, moordwapens, veel moordwapens, schilderijen van veldslagen, iconen, maskers, amuletten om het kwaad op afstand te houden, dat soort dingen. Mythen en legenden uit de westerse en de Arabische wereld. Het verleden van Irak vanuit Arabisch perspectief. De geschiedenis van de spijker. Atlassen zijn er te zien van aardse veroveringen, van hemelse voorstellingen, verhalen van strijd, vriendschap, verraad, van opkomst en ondergang van heersers en van werelddelen. Dood en verderf, kortom, oorlog en vrede. Ik bezoek ook de fototentoonstelling over de Tunesische lente, over verborgen homoseksualiteit in Noord-Afrika. Gedurfd is het engagement van de fotograaf. Hij legt bloot wat verborgen moest blijven. Daarboven op het terras, met naar de ene kant het weidse uitzicht op zee en naar de andere kant de baai die toegang geeft tot de oude haven van Marseille, kijk ik door het sleutelgat van Lucifer naar het Madurodam van Connie Palme. Ik herlees de verhalen die ze vertelt over de tafel, alias de Herenclub, die bevlogen, zuipende wereldbestormers van de Amsterdamse grachtengordel die zich de navel van de wereld wanen. Val of moord, schuld of onschuld, opzet of toeval, dat zijn de prangende vragen die de Amsterdamse kunstenaarselite bezighouden na de tragedie op het Griekse eiland Skyros in 1981. Om mij heen rennen kinderen gevaarlijk dicht langs de lage muurtjes die hen moeten behoeden voor een val op de rotsen tientallen meters onder ons. Vaders grijpen hun zoon bij een arm. Moeders schreeuwen naar hun dochters dat ze niet te ver over de reling moeten hangen. Je kunt maar zo je evenwicht verliezen. In de verte zie ik het Château d'If, een stenen burcht met onneembare torens en vanaf de middeleeuwen een gevangenis. Beroemd geworden door Alexandre Dumas, die er zijn graaf van Monte Cristo situeerde. Daar beraamde Edmond Dantès in jarenlange gevangenschap zijn ultieme wraak. Op de terrassen van de oude haven aan de andere kant schreef Simone de Beauvoir haar brieven aan Sartre. Hier in Marseille, kreeg ze haar eerste baan als docent aan de middelbare school. Met leerlingen aan wie ze haar talent niet wilde verspillen. Ze snakte naar haar zielsverwant die in Parijs was gebleven. Dat schrijft ze althans in haar autobiografie.
Want waar of niet waar, ja, dat weet je nooit. En tenslotte stel ik me voor hoe over de zee, recht op het fort af, een tsunami komt aanrollen. Precies zoals de Franse auteur Jean Echenoz beschrijft in een van zijn romans. Hij laat een enorme golf niet alleen de haven, maar de hele stad wegvagen. Schrijvers zijn obsessieve geesten, schrijft Palme. Ze verzamelen informatie, brengen alles onder in een verborgen netwerk, verbinden de ene met de andere anekdote en verlenen haar zo een betekenis waar niemand op verdacht is. Schrijvers kunnen schitterende dingen voortbrengen, maar ze kunnen die obsessieve geest ook inzetten voor het kwade, voor het onderzoeken van onze eigen duistere kant. De schrijver is gevaarlijk, zegt ze. Hij kan elke vermomming, iedere gedaante aannemen, ongrijpbaar worden en de lezer volstrekt op het verkeerde been zetten. Fictie is, zo laat Palme een van haar personages zeggen, een excuusbrief voor het kwaad. Schrijvers, of het nou Alexandre Dumas is, of Simone de Beauvoir, of Jean Echenoz, of Connie Palme, ze liegen aan één stuk door. En zelfs, zegt Palme, met een satanisch plezier. Literatuur heeft een demonische aard. Ze liegt en bedriegt, ze verfraait en verdicht, en toch overtreft ze in al haar leugenachtigheid de werkelijkheid in waarheidsgehalte. Daarover, over dit geheim van het schrijverschap gaat Lucifer. Een roman brengt je daar waar feitelijke verwoording tekortschiet, zei Hellase. Er gebeurt iets waardoor je zicht op de werkelijkheid verruimd wordt. Je ervaart iets dat niet tot de huis-, tuin- en keukenwerkelijkheid behoort. Literatuur, zei Haase, impliceert indirect datgene wat niet beschreven kan worden. En dat geldt voor Lucifer, ook 9 jaar na verschijning. En ook voor wie met de grachtengordel van toen helemaal niets te maken heeft. En hoogstwaarschijnlijk zal dat over 50 jaar nog wel gelden. Weer thuis in Amsterdam fiets ik langs de kunstenaarssociëteit Arti. En door het raam zie ik de tafel waaraan de langslevende leden van de herenclub nog steeds iedere week plaatsnemen. Zonder vrouwen. Een relict uit de voorbije tijd. Een kleurrijke voetnoot in de Amsterdamse geschiedenis, vereeuwigd in Lucifer. Een detective op de vierkante millimeter. Een minuscuul panorama van de verbeelding. Een Amsterdamse kaleidoscoop van de verloren tijd. Dank u wel. Dank je wel, Margo. Een mooi verhaal. Zie jij in dit boek, je zegt dat het heeft een, tussen aanhalingstekens, een eeuwigheidswaarde. Ik heb het net gelezen, het speelt zich af in grotendeels in 1981 en in 2005, wanneer zij alle ooggetuigen zeg maar, ontmoet. Vind jij die mensen die erin voorkomen, vind je op Harry Moody's na, vind jij hen ook karikaturen of zie je een zekere diepere waarheid in al die personages? Er is één grote, een librettist, hè, die de prins wordt genoemd, die met een zwarte cape en een alpino pet rondloopt. Wie dat is, heb ik eigenlijk niet kunnen achterhalen. Vind je het heel waarachtige personages? Nou, weet je, wat mij een beetje bezig hield, dat herinner ik me van toen ik het las, en nu had ik het weer, dat je een beetje wordt afgeleid van die personages, omdat je steeds maar zit te bedenken, wie zou het nou zijn? En daardoor kan je ze eigenlijk niet meer objectief bekijken en beluisteren en lezen. Ik denk dat de ideale lezer pas is, eigenlijk wat Notenboom schreef, het moet eigenlijk door een Hongaar worden gelezen. Want wij hier, zolang wij nog een beetje van die generatie zijn en die mensen theoretisch zouden kunnen herkennen, zitten we steeds met die vraag van wie is dat nou? Ik denk dat je het pas goed zou kunnen bekijken, ook om deze vraag te beantwoorden, als je de relatie eigenlijk niet. Dus mensen na ons, die zouden het eigenlijk het beste kunnen bekijken. Omdat, ja, het zijn natuurlijk wel karikaturen. En dat hoort ook zo. Ik denk dat literatuur bestaat uit een zekere overtreffende trap altijd. Zeker bij Connie Palme. Daardoor nemen ze misschien minder serieus. Aan de andere kant denk ik wel dat er een vorm van waarheid in zit. Ja.
dat ze zo aanstellerig... Nou, ik denk dat ze bepaalde dingen heeft uitvergroot. Maar nogmaals, ik verkeerde niet in die kringen. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat de karaktertrekken die zij benadrukt vergroot zijn, maar toch wel aanwezig waren. Ja, daarover straks meer. Eén vraag uit de zaal. Nog altijd niet? Dan gaan we naar Arjen Fortuyn. En dan hoop ik dat u daarna eens wilt bekogelen met vragen, want we hebben nog een hele lange tijd te overbruggen. Fysieke objecten vind ik het allemaal best. Even kijken, ik heb diverse hulpstukken van uiteenlopende technologische aard. Dit moet waarschijnlijk omhoog, hè? Een paar maanden geleden, in oktober, zat ik in de Schouwburg in Leiden, waar Tom Lanois de Verwijlezing hield. En die lezing die was eigenlijk een lange oproep aan mensen om meer en vaker toneel te lezen. En in die lezing zei Lanois onder meer het volgende. Bij het verschijnen van Connie Palmens roman Lucifer verwonderden zij en ik, dat is dus Connie en Tom, ons erover toegegeven in een middernachtelijk gesprek en niet gespeend van geestrijke dranken, dat bijna geen enkele recensent een grondige vergelijking had gemaakt tussen haar boek en het gelijknamige duivelstuk van Vondel. Dat had nochtans de toon van een aantal heftige kritieken kunnen temperen, door aan de analyse van de meest zichtbare verhaallijn ook een wat ruimer perspectief toe te voegen. Nu werd er bijna uitsluitend gefocust op het waargebeurde leven van de Nederlandse componist op wie Connie Palme haar hoofdpersonage had gebaseerd. Ik laat zijn naam hier doelbewust aan onuitgesproken om niet in hetzelfde euvel te vervallen. Goed, dat was Tom Lanois en die lezing, wist ik toen ik hem hoorde, zou ook enkele dagen daarna in NRC Handelsblad afgedrukt worden. En aan mij de eervolle taak om die lange lezing tot enigszins aanvaardbare proporties terug te brengen. En er moest dus iets uit en door een ongelukkig toeval sneuvelde juist deze passage waarin zulke harde kritiek werd geleverd op de Nederlandse recensenten. En deels ook op mij, want in NRC Handelsblad verschenen na de verschijning van Lucifer vier stukken in het kader van wat toen de NRC Leesclub op papier heette. In totaal zo'n 4000 woorden. En precies één van die 4000 woorden was het woord Vondel. Vondel kwam voor in het stuk van Elsbeth Etty, maar dan nog niet eens rechtstreeks in verband gebracht met het boek van Connie Palme, maar Etty betoogde dat Vondel en het stuk Lucifer van Vondel aan de basis had gestaan van De ontdekking van de hemel van Harry Mulisch, en dat Mulisch aan de basis stond van het boek van Connie Palme, en dat daar dus een betekenislijn lag, waarna zij een toegegeven volstrekt briljante analyse gaf van Lucifer aan de hand van De ontdekking van de hemel. Maar Vondel was inderdaad alweer mijlenver uit beeld verdwenen. Dus we kunnen rustig zeggen dat Tom Lanois gelijk had. De Nederlandse critici, voor zover ze hun Vondel kennen, halen ze hem niet tevoorschijn. Ik wil daar hier natuurlijk iets van goed maken. Dus ik ben naar een antiquariaat gegaan, heb daar een oud exemplaar van Vondels Lucifer op de kop getikt. Want, zo is de stand van zaken ook nog wel in het huidige boekenlandschap, je kunt onmiddellijk bij een internetboekhandel ook een nieuw exemplaar van Vondel thuisbezorgd krijgen. Dat is vorig jaar nog herdrukt. Dat is echter wel de Engelse vertaling. Dus als u geen Engels spreekt, dan kunt u de Nederlandse klassieken weer minder makkelijk in een nieuw boek tot u nemen. Wel staat ook de hele Lucifer staat op internet bij DBNL. Dus u kunt wie het wil lezen, kan het lezen. Maar de gedachte dat dit toneelstuk van de reputatie zo kolossaal is, dat als je een gewone boekhandel binnenkomt, dat je het daar zou kunnen kopen,
Dat is toch ver bezijden, de werkelijkheid inmiddels. Maar goed, ik heb Vondel dus gelezen en daarna Lucifer herlezen. En wat ik daarvan opgestoken heb, is het volgende. Behalve wat oppervlakkige kenmerken dat zowel toneelstuk als roman uit 5 bedrijven bestaan. En de gedachte dat Lucifer een gevallen engel is en dat Clara Wevers Clara Loos in het boek een gevallen engel genoemd wordt. En dat ook in de overlijdensadvertentie stond, onze engel is gevallen. Dus dat soort eenvoudige Lego-literatuurkritiek is er heel makkelijk op toe te passen. Maar er was ook een serieus ding wat mij opviel, of serieus iets wat mij daadwerkelijk interesseerde. En dat is het feit dat, kijk, Lucifer is de engel die in opstand komt tegen God en ook... Nou ja, ten strijde trekt, verslagen wordt en naar de hemel of uit de hemel gestoten wordt en op aarde valt en daar als een duivelachtige wezen verder moet. Maar wat mij opviel aan het stuk van Vondel toen ik dat las, dat was dat het een hele tijd duurt voordat Lucifer daadwerkelijk de daad bij het woord voegt, opstandsgewijs. Hij voelt het onrecht al heel lang, maar hij trekt zeker niet onmiddellijk ten strijde. En dat het eigenlijk zo is dat zijn medestanders, de luciferisten in het stuk, die beginnen hem steeds meer op te jutten. En de uiteindelijke opstand vindt dus eigenlijk plaats bijna als Lucifer het idee heeft van ja, ik was boos, maar misschien moet ik er niet zo'n zaak van maken. Maar dat hij dan bij wijze van spreken achterom kijkt en denkt van oh, maar ze zijn mij allemaal gevolgd in mijn boosheid en opstand, dus nu moet ik wel. En dat heeft te maken met de verhouding tussen het individu dat van alles wil en een grote, amorfe massa mensen die ook een bepaalde koers van dat individu verlangt. En die ook dat individu soms dreigt te vermorzelen. Dus eigenlijk zijn autonomie af wil pakken. Laat nu de verhouding tussen individu en massa, of individu en gemeenschap of deelgemeenschap, precies een van de belangrijkste thema's zijn uit het werk van Connie Palme, niet alleen in Lucifer. Het andere hoofdthema bij Palme is inderdaad, want daar zal ik zo ook nog iets over zeggen, de verhouding tussen fictie en werkelijkheid, waarbij Palme dat was volgens mij bij diezelfde bijeenkomst in de Bali, waarbij ze zevenvoudig doormidden werd gezaagd, waarin ze zich er ook al over beklaagde dat niemand over Lucifer van Vondel begonnen was. Daarin zei ze de hybride, dus datgene waarvan je niet precies kunt uitmaken of het nou feit of fictie is, zei Palme, die hybride is niet alleen mijn vorm, maar ook mijn thema. En dat is denk ik inderdaad de handleiding die je nodig hebt om alles te lezen wat Palme geschreven heeft. En zeker Lucifer. Maar nu terug naar het individu en de massa. Als je kijkt naar een rijtje boeken van Connie Palme, dan heb je al haar essay, wat volgens mij een uitwerking is van haar afstudeerscriptie, Het weerzinwekkende lot van de oude filosoof Socrates, waarbij Socrates veroordeeld en gedwongen wordt om om de gifbeker leeg te drinken en zich nog eenmaal in volle individualiteit als denker, als individu verdedigt. Een schoolvoorbeeld van hoe de overtuigingen van de massa in conflict komen met het individu en hoe moeilijk dat is voor het individu. Maar ook als je kijkt naar een boek als IM of Dagboek van een onbarmhartig jaar over Palmens liefdes voor respectievelijk Ischa Meijer en Hans van Mierlo, die eigenlijk, dat zijn allebei boeken over publieke figuren van wie met wie Palme een relatie had en waarbij het de gemeenschap, zeker die befaamde Amsterdamse grachtengordel, zich afvroeg van, goh, ja, wat wil zij eigenlijk met die intelligente man? En allebei die
boeken hebben de vorm van een soort verdediging van de oprechtheid van die liefde. Dat is bij I.M. Sterk, dat is bij het boek over Van Mierlo, zelfs zo sterk dat ik het, dat ik last kreeg van plaatsvervangende schaamte. Dat de Connie Palmer zo vaak schrijft hoeveel Hans van haar hield, dat ik denk, ja, we weten het wel, rustig maar meisje, rustig maar. Want dat is ook een sterk verschijnsel van rouw natuurlijk. En waar het ook heel sterk voor geldt is voor Jij zegt het, haar laatste roman, wat de verdediging is, fictief, van Ted Hughes, die nou, toch maar duidelijk probeert te maken dat er wel degelijk een liefde, echte liefde was tussen hem en Sylvia Plath, die hem, een liefde die hem door de massa eigenlijk jarenlang is ontzegd, omdat hij altijd weggezegd heeft. Ook dat boek is een apologie, een verdediging van een individu tegen de grote massa. Nou, dat element zit ook in Lucifer. Maar op een bijzondere manier. Want als je nou kijkt waar Lucifer eigenlijk over gaat, is het eerste wat belangrijk is om te zien, dat wat niet in het boek staat, is dat Lucas Loos zijn vrouw vermoord heeft. Het laatste woord wat over de affaire gezegd wordt, ik meen door het personage Puck uit mijn hoofd, is zelfs het woord onschuldig, waar je een vingerwijzing in kunt zien van de auteur, dat wat er allemaal aan argumenten en theorieën ook gespuit is in de 300 pagina's daarvoor, dat ik zie dat als een vingerwijzing dat eigenlijk Loos onschuldig is. Maar wat het grote verschil is tussen dit boek en al die andere boeken van Palme, is dat ze in die andere boeken geven ze het woord aan het individu wat dreigt vermorzeld te worden. Ze geeft het woord aan Ted Hughes, ze geeft het woord aan zichzelf. Vaak als mensen een individu zien wat vermorzeld dreigt te worden, denken ze dat ze zelf vermorzeld worden. Maar in Lucifer gaat het eigenlijk van begin tot eind over de herenclub, over de groep mensen. Het gaat over de grote massa. Eigenlijk gaat het boek van begin tot eind over het ontstaan van, netjes gezegd, verhalen, wat alledaagse gezegd, roddel. Wat Connie Palmer doet in dit boek is laten zien hoe roddel ontstaat, hoe kwaadsprekerij ontstaat, hoe achterklap ontstaat. En wat daar interessant aan is, voor mij, is dat dat ze het op twee manieren doet. Ze geeft, als je goed kijkt, zijn er een heleboel punten waarin ze, zeg maar, feitelijke vraagtekens plaatst bij wat die grote groep allemaal doet. En ze neemt ze soms ook niet helemaal serieus, ze neemt ze in de maling, et cetera. Maar wat ze laat zien is, als je maar nee, met een soort huis, tuin en keukenmetafoor, je hebt een leugen en als je hem maar vaak genoeg water geeft en bemest door die leugen door te vertellen, ook zonder erbij te zeggen dat het waar is, maar door gewoon te zeggen van, ja, hij beweert zus en zo. Dat is natuurlijk heel onwaarschijnlijk, maar hij zegt dus dit en dat. Daardoor hou je hem in stand en groeit hij. En in dit boek zie je duidelijk hoe al die mensen elkaar opstoken om dat verhaal van Lucas Loos is een moordenaar, maar groter te laten groeien. En dat is het fenomeen wat Connie Palmer laat zien in deze roman. En dat is in die zin heel interessant. Maar, en nu komen we bij het lastige punt voor mij van dit boek. Voordat ik Lucifer had gelezen, wist ik wel ongeveer wie Peter Schat was. En ik geloof niet dat ik ooit naar zijn muziek heb geluisterd, maar in ieder geval, zeg maar, de Wikipedia-kennis over Peter Schat had ik. Na Lucifer werd Peter Schat voor mij die gast die misschien wel zijn vrouw in het ravijn geduwd heeft. En dat zal voor eeuwig aan Peter Schat, de reëel bestaande componist, blijven kleven. Mensen pakken nu de biografie van Bas van Putten om te kijken van, oh, even kijken of het nou, of hij nou een moordenaar was of niet. En dat effect, dat maakt dat Lucifer niet alleen over roddelen gaat, maar uiteindelijk ook een vorm van roddelen is. En in die zin wel beschouwd, hoe meer ik erover nadacht, hoe meer ik dacht van, dit is echt een
naar boek. Want het doet alsof het zich geheel in... alles heeft een keurige fictionele verklaring. Het is allemaal fictie en romans, kunst, et cetera. Maar uiteindelijk is het een boek wat niet alleen... Gezien ook Palmers filosofie van de hybride is niet alleen mijn onderwerp, maar ook mijn vorm. Wat dus tegelijkertijd zeg maar in de werkelijkheid over Peter Schat beïnvloedt. Zoals roddelaars dat doen. En waarschijnlijk ook nog wel meer dan de reëel bestaande roddelaars in het verleden over Peter Schat geroddeld hebben. En dat is de, nou ja, ik vind het heb je ook gemeen kunnen zeggen. Maar ik vind naar daar wel een passend woord. Nou is er één ding wat weer ter verdediging van Palme aangevoerd kan worden in deze. En dat is namelijk dat de wereld ook amper, en zeker bij haar werk, een scheiding aanvaardt tussen de fictie en de werkelijkheid. Want wat is er gebeurd nadat het boek verscheen? Toen is Palme beschuldigd van... karaktermoord, het boek is slecht gelezen. Er is, nou ja, ze is bijna vermoord in de balie. Eigenlijk hebben de rollen zich toen meteen omgedraaid. Vanaf het moment dat het boek verscheen, heeft door de vorm van het boek, werd Palme zelf het bedreigde individu die door een koor van roddelaars, mensen die met slechte lezingen en halve waarheden, vervolgens haar belaagden. En dat vind ik op zich weer, want ik kan me niet voorstellen dat Palme dit niet voorzien had. Een geweldige uitbreiding van deze roman in de werkelijkheid, waarbij ze dus een mechanisme in de wereld laat zien, roddelen, dat dusdanig doet dat haar boek eigenlijk een voorbeeld van roddelen wordt. Of van pesten, want roddelen is pesten. Met als gevolg dat in de werkelijke wereld de rollen zich omdraaien en zij gepest en beroddeld wordt. En daarom ben ik toch heel blij dat ik Lucifer nog een keer gelezen heb en nu met Vondel in de linkerhand. Dank u wel. Jij zegt dat je het aanvankelijk naar vond. Als je het leest, en je ziet natuurlijk de schrijfster, die roddelt in feite. Maar eigenlijk zijn al die personages die erin voorkomen ongelooflijk nare en onaangename mensen. Waardoor je ook uiteindelijk kunt zeggen, die Peter Schat, ja, dat is natuurlijk zo'n man, dus zo'n linkse idealist die tegen alles wat Amerika is, wil het allemaal verketteren. Hij is misschien nog wel de aardigste van het hele stel. Zijn die mensen niet eigenlijk allemaal stuk voor stuk verschrikkelijk? Nou, ze zijn al te menselijk en dat kun je als synoniem voor verschrikkelijk nemen. Daar valt veel voor te zeggen. Nee, maar vanaf het begin begint het geroddel en gedoe. Zo van dat. Er wordt steeds gezegd van ja, hij heeft wel geprofiteerd van haar dood. Hij heeft wel hij had er wel belang bij. En gewoon die verslagen idioten. Theorieën over de duivel in de muziek en hoe die dat nodig had. Dat lijkt me allemaal kletskoek. Dus daar, dat is ook een fundament van die theorie volgens welke hij dan schuldig zou zijn. Dus ja, dat stuitte mij wel tegen de borst. Even naar de zaal en dan gaan wij het komende half uur het onderrondje voeren. Is er iemand die dit boek, ik zie nu eindelijk de handen omhoog gaan. Achterin. Frans Tomese heeft het wel eens gehad over de lulligheid als een van de kenmerken van de Nederlandse literatuur. Is dit nou typisch, had dit boek eigenlijk lulligheid moeten heten? Of is Lucifer toch een goede naam? Is het een groot thema of is het gewoon een lullig boekje over een lullig grachtengordeltje? Nou, ik was toevallig bij die bijeenkomst, als ik heel even mag reageren, meneer. Op, ik geloof niet dat. Ik was toevallig bij de bijeenkomst waarop hij dat zei. Dat was namelijk gisteravond ergens bij een diner waar inderdaad Tomese het woord nam. Volgens mij heb ik het zo begrepen zelf, maar dat zouden we bij hem moeten verifiëren, dat het niet zozeer ging over de lulligheid van de Nederlandse literatuur in het algemeen, maar dat hij met name duidde op zijn hoofdpersonage in De Onderwaterzwemmer.
En zo heb ik het begrepen althans, laat het zo zeggen. En ik zou me dat kunnen voorstellen dat hij dat wel zou, eerder zou bedoelen dan dat als algemeen bijvoeglijk naamwoord van de hele Nederlandse literatuur. Hij heeft het in een dubbel interview met Arie Storm nadrukkelijk als een algemeen kenmerk van de Nederlandse literatuur genoemd in De Groene, ja, van 10 jaar geleden. Oké. Okay. Nou, ik ben op zich wel voor romans met de titel Lulligheid. Maar na het verhaal van Arjen vind ik Lucifer toch wel een hele goede titel. Ik denk wel dat de... Ik had op een gegeven moment een aantekening ergens in het boek waarbij... Ik kan hem nu niet zo snel meer vinden, maar waarbij ik in de marge had geschreven... Ze neemt ze helemaal niet serieus. En dat ging over de Herenclub. En dat op een gegeven moment dan zegt iemand iets. En dan schrijft Connie Palme dus over een van die figuren. Hij sloeg enthousiast met zijn knieën tegen elkaar. En dat haalt inderdaad dat hele... Nee, dat is in ieder geval een lullig beeld. Om het, Ik zag voorin nog een vinger omhoog gaan. Nou, ik vroeg me af of die man uit het boek een motief had om zijn vrouw te duwen. Ja, in het boek zelf wordt gedacht dat hij dan zijn kunstwerk uit, want hij is ook aan een requiem bezig. En om dus zijn kunst te kunnen maken, had hij dan de dood van deze vrouw nodig. En de suggestie zou dan zijn, omdat ze dan niet zelf viel, heeft hij er een handje geholpen om zijn kunst te maken. Maar dat blijft allemaal een beetje het midden. Dat het laatste woord is ook onschuld. Maar het woord onschuld wordt wel uitgesproken door een vrouw van 1,30 meter. Ik weet niet of dat dan weer een betekenis heeft. Daar zou ik het is lekker over dit verhaal tussen lengte en betrouwbaarheid doe ik verder geen uitspraak. Nee, ik bedoel, het zijn allemaal hele lange mannen. Rijmert, Dirk Bub, die wordt alsmaar als heel lang en slanke vingers. En als een hele mooie man wordt het alsmaar neergezet. En deze Puk, die dus de enige is die dus voortdurend zegt, dat die dus niet meegaat in die roddels eigenlijk. Die is eigenlijk de enige die... niet een gewone vorm heeft, zal ik maar zeggen. En als dus het inderdaad helemaal literair, als je deze roman puur literair zou lezen, dan zou dat dus een reden moeten hebben. Ja. Ze valt er in ieder geval buiten. Dat is... En er speelt natuurlijk ook de rol dat op een gegeven moment Peter Schat, Lucas Loos, die homoseksualiteit... veel actiever wil praktiseren. Hij omringt zich daarna alleen nog maar met mooie jongens. Een van de personages komt er bij hem aan huis en dan zit er een Aziatische mooie jongeling in de keuken. Dus het is ook zo'n soort afrekening met zijn vroegere bestaan. Hij gaat een nieuwe levensfase in seksuele opzicht. Waarmee je een vrij vulgair moordmotief natuurlijk wel te pakken hebt. Ja. Op Wikipedia staat trouwens dat hij aan kanker is overleden en niet aan Maar dat is de vrijheid van de dichter. In de zaal. Is er nog iemand? Dan gaan wij gewoon verder. Ja, mevrouw, vooral. Ja, ik vroeg me eigenlijk gewoon af, omdat er sindsdien al een aantal boeken verschenen zijn, waarom specifiek voor dit boek wordt gekozen. Omdat het eigenlijk een soort, ja, een, ja. Dat is volgens mij heel makkelijk, want Writers Unlimited heeft voor het thema het kwaad gekozen. Dus dit paste er perfect in. Men kiest voor de leesclub altijd. Het is niet aan ons, was de keuze. Wie maar heeft het boek eigenlijk gelezen hier? Wie van u heeft het boek gelezen? Ja. Oh, dat is... Ja, oh. Dus, okay. Prachtig, ja. Prachtig. Dat is mooi. Als je kijkt naar het hele oeuvre van Palme, hoe past dit erin? Jullie zeiden alle drie min of meer, het is een schrijfster die altijd de werkelijkheid nodig heeft. Er is volgens mij nog nooit een roman verschenen die zij echt helemaal verzonnen heeft met kant-en-klare personages. Je herkent eigenlijk in ieder boek zoveel reëel bestaande mensen. Dat is in dit waarschijnlijk nog sterker dan het ander. Geldt dat ook voor de vorm waarvoor ze heeft gekozen? Nou, ik denk dat Arjen dat wel aardig in kaart heeft gebracht. Want het gaat zeker iedere keer over het spel tussen fictie en werkelijkheid. Waarbij ze ook daadwerkelijk altijd, althans vermoed ik toch wel, echte personen in haar directe omgeving kiest. En de manier waarop ze daar met allerlei filosofieën mee omgaat, volgens mij is dat toch wel een van haar kenmerken. Maar ik heb ze niet allemaal herlezen, Michel, voor deze middag. Hey, ik herinner me dat Arjen in de tijd in die NRC Leesclub het stuk in de krant schreef dat je hier meer de filosoof, de denker aan het woord ziet dan de schrijver.
Ja, maar dat is als je het... dat was de indruk die ik inderdaad kreeg toen ik het voor het eerst las en nu ook weer. Het is heel... Dat komt ook door al die personages en doordat je afgeleid wordt... Doordat je denkt van, goh, wie zou dit weer zijn? En dan op een gegeven moment denk je wel van, ach, laat ook maar. Maar het heeft ik vind het qua verhaal heeft het iets logs. Dat komt ook omdat ze in die herenclub heel veel verschillende mensen aan het woord moet laten. En dat krijgt al gauw iets kunstmatigs in een roman. Ik vind dat bijvoorbeeld haar laatste roman, Jij zegt het, maar zelfs ook de boeken als... als IM veel prettiger leesbaar. En daar komt in Lucifer ook nog bij van dat ze die dat ze niet alleen heel veel mensen aan het woord laat, maar die ook allemaal tamelijk hoogdravende theorieën in de mond legt. En dat dus dus dat maakt het een denkboek, maar ik denk ook echt dat het idee wat Palma had, wat er voor ogen stond met dit boek, dat ook echt een abstract idee is van hoe zit dat met hoe zit dat met roddel, met kwaadsprekerij, met eventuele met de verhouding tussen wat je in je leven doet om tot grote kunst te komen, in dat geval van de kunst. Ik bedoel, dat zijn natuurlijk allemaal dat is heavy stuff, dat is toch zwaarder dan de liefde, waar het in andere boeken van haar vaak over gaat. Ja. Ik vind het ook een topzwaar boek als het gaat over ideeën. En steeds maar weer die dialogen en die nieuwe personages die weer de volgende theorie verdedigen en aanpassen en uitvoeren en bedenken. Op een gegeven moment denk je, zelfs op driekwart van het boek heb je dat nog niet achter je gelaten. Gaat het nog niet een stap omhoog? Je krijgt steeds weer nieuwe informaties en nieuwe constructies worden er bedacht. En dat vond ik op een gegeven moment, werd ik daar wel een beetje moe van. Daarin lijkt ze een beetje op Harry Moonies af en toe. Ja. En dat heeft Elspeth Etty, diezelfde herenclub, ze heeft soms ook een beetje de stijl van Harry Moonies. Ja, maar dat is volgens mij ook, dat is heel erg expres. Dit is echt bedoeld als een Moonies boek. Ja, maar dan moet je het nog wel... verjaardagscadeautje. Dat is al... Maar wat zij schrijft over hoe Peter Schat met zijn muziek omgaat, dat vind ik wel iets toevoegen. In dit boek. Dat zijn natuurlijk heel veel kunsttheorietjes en dergelijke. Geef maar, een voorbeeld? Dat vind ik abstract? Dat is dan wel iets wat ik minder vind. Ze heeft als maar over klankklok, het, wat gewoon toonklok heet. Dat vind ik dus dan een beetje gemeen dat je iemand die iets zelf uitvindt, dat je dat dan verandert. Maar hoe hij dat schrijft en hoe hij zijn ideeën heeft over die muziek, dat vind ik echt een... vind ik een leuke aanvulling dat iemand zo met muziek bezig is. Als Dirk Bub dus theorieën ontvouwt over wat hij wil zeggen met zijn muziek. En met dit idee van Tchaikovsky met dat water. Met die nieuwe theorie die dan gelanceerd is dat hij dus is vermoord in plaats van zelfmoord heeft gepleegd. Dat vind ik wel hele leuke dingen. Met die Houdini erin vind ik ook gewoon sterke aanwijzingen van hoe je over kunst kan denken. En bij die Houdini is het ook hoe kun je je losbreken uit de ketenen hè, die je in alles beperken. Wat ik dus wel heel erg... Dat vond ik dus echt het toppunt van karaktermoord, om het toch maar even dan zo te noemen. Op een gegeven moment aan het eind gaat het over, zegt ze dat hij dus die klankklok, zoals het hier wordt genoemd. En dan zegt hij... hij kon niet leven zonder ideologie, Lucas dus. En na de dood van Clara heeft hij zijn zendelingenschap op de klankklok gericht. Hij verkondigde, predikte, oordeelde en werd steeds eenzamer. Toen hij stierf was alleen in Nieuw-Zeeland een componiste... van wie niemand ooit gehoord had, die zijn boodschap verspreidde. Ja. Ja, dat is echt heel gemeen. Ja. Vind ik, dat is echt naar. Daarmee maak je echt, als het Peter Schat is, maak je hem kapot. Ja. Wie zegt de auteur dat? Of, Nee, dat is Bubby. Rijmert de Leeuw, zeg maar zeggen. Ah ja. Dat is echt maar goed, dat iemand afschrijft het op. Ja, het is echt afgeserveerd worden. Ja, maar kijk, Beelzebub, om Vondel erbij te halen, speelt een belangrijke rol in het toneelstuk. Als de... Degene die de Lucifer echt ophitst om het verkeerde pad te kiezen. Dus dat is waarschijnlijk ook. Nou ja, dat daar zit. Bedacht door de schrijver. Ik denk het eigenlijk vertellen. Nu we hier zitten, maar dat dus als je Vondel ernaast legt, dan is die Bubby die Loos hier helemaal afvalt, moeten we die misschien zien als degene die hem het meest opgejut heeft in de richting van het kwaad. Ja, of juist niet. Want hij is wel degene die heel lang snapt wat hij aan het doen is.
Degene die de ontdekking van de hemel heeft geschreven, die flikkert gewoon hier Lucas Loos uit zijn hemel, omdat hij ook een hemel probeert te creëren. Dus je kan ook zeggen dat Harry Mulisch in dit geval dus de Beelzebub is. Ja, maar ik werd getriggerd door de naam Bubi. Bubi, ja. Mag ik een vraag stellen aan Arjen? Want ik vond het hartstikke mooi die analyse die jij gaf van roddel. Hè? Dus het boek gaat over roddel en zij brengt daar weer een extra laag overheen. Ik ben eigenlijk heel benieuwd, dat heb ik zelf niet opgezocht, maar misschien jij wel, of in de biografie van Schat daar iets over wordt gezegd. Ik geloof dat alleen nog het eerste deel wordt. Dus het tweede deel, is, daar zal het dan in staan. Maar vind jij nou het boek, zeg maar, als traditie, als die hele lange lijn in de geschiedenis, en stel we zitten hier over 9 jaar weer, dan zijn er nog minder mensen die dat allemaal hebben gevolgd. Is dit boek nou alleen iets waard, zeg maar, met name iets waard, vanwege die traditie van roddel en steeds de transformatie van die roddel? Want dat is wel een van de elementen die jij er ook erg naar voren, vind ik trouwens zelf ook wel, naar voren haalt. Of stel nou, we zitten hier over 50 jaar en niemand weet meer waar het over gaat. Is het dan nog zo dat dat element belangrijk is voor het boek? Ik denk dat ik denk dat je over de 20 of 50 jaar, dat de balans tussen wat er, wat ik mooi en interessant vind in het boek, als zeg maar het uitbenen van hoe roddel ontstaat en zo, dat het steeds meer gaat afleggen tegen het feit dat het theoretisch zo topzwaar is. Dat het in zo'n dat het niet alleen die roddel in een hyperintellectueel milieu gesitueerd is, maar dat het boek eigenlijk ook nog mee wil doen aan dat debat. En ik vermoed dat hele theoretische bouwwerk van zowel Peter Schat als de Herenclub, dat zal vlot vergeten worden. Ik denk dat de kunstwerken van Mulisch en Peter Schat het langer uit zullen houden dan de theorievorming. Dus wat dat betreft vermoed ik dat de waardering voor het boek niet zal toenemen. En het tijdsbeeld. Ik vond dat er ook iets heel moois in zat van de botsing tussen katholieken en gereformeerden. Peter Schat is de zoon van een gereformeerde meesterbakker, zoals het in het boek wordt genoemd. En die man die had af en toe aanvallen van, hij zag de duivel verschijnen in zijn droom en dan werd er een zwager opgetrommeld, een politieagent. En die moest hem dan met een gummiknuppel het bewusteloos slaan, althans de duivel uitbannen. En tegelijkertijd daartegenover staat er is een katholieke beroemde journalist die voortdurend grote portretten van kunstenaars schrijft. En dat is wel iets wat volgens mij helemaal niet klopt. Dan voortdurend over die portretten moet overleggen met zijn hoofdredacteur wanneer het in de krant zou komen. Dat was een beetje, en daar had ze zich wat beter in mogen verdiepen. Maar die botsing tussen katholieken en protestanten, die blijkbaar in de jaren 80 nog hevig speelde, die wordt toch heel mooi neergezet. Ik hoop niet dat je het aan mij vraagt. Want jij zit met Wagner, met die ideeën, dat antisemitisme. Ja, maar van katholieke protestanten. Nou, nee, ik vind veel van dat tijdsbeeld. Iedereen was links, er komt geen VVD erin voor. Nee, maar dat ik kom er zelden voor in de literatuur. Hè? Nee, maar het is heel gewoon omdat die wereld zo heel erg. Het is een heel links-moralistische wereld. Ja. Ze hebben allemaal de waarheid in pacht. Ja, maar het is en Schat maar is de leider. Dat toont natuurlijk, die anders leider. Het toont natuurlijk ook het failliet aan van dat denken en dat krampachtig vasthouden aan die idealen. Waarbij je dus op een gegeven moment, omdat niemand je hoort, je een eigen hemeltje moet gaan bouwen in je zolder. Om nog iets te bereiken. En dan uiteindelijk komt hij ook met zijn voetjes op de grond. Dat was met de kist op de grond. Dus dat is toch waar we naartoe gaan met z'n allen. Katholieken en protestanten. Katholieken en protestanten, VVD-idealen. Wat klinkt de Boedenbrook zo? Volgens mij was er een vraag achterin. Een vraag achterin. Oh, sorry. Stak niemand zijn vinger op? Ging niemand zitten? Dan gaan wij gewoon door. En we hadden het over je hebt het over die grotere waarde van het boek. Hè? Arjen zegt, uiteindelijk blijft er weinig van over. Jij zet het al neer met de ultieme roddelroman. Nou, Palm is daar zelf voor gestraft. Weet jullie of ze daar ooit iets mee gedaan heeft in een ander boek? Want ze heeft natuurlijk, het is een vrouw die voortdurend denkt en verwerkt. Hebben jullie dat waargenomen in haar latere boeken?
Nee, maar dat met zou deze haar afstraffing misschien zo dadelijk kunnen vragen als ze wordt geïnterviewd straks. Want het is zo dadelijk, dan moeten we weer naar de volgende zaal. Nee, maar ik geloof niet dat Arjen zegt dat er niks van over zal blijven. Want dan, zo heb ik het niet opgevat. Ik geloof dat het roddelaspect, dus het feit dat die roddel steeds maar weer zou worden opgepakt. Bijvoorbeeld door zo'n biografie. En misschien wel weer daarna als het werk van Peter Schat daadwerkelijk weer een nieuwe impuls krijgt. Want dat heb je gewoon in de geschiedenis. Eén keer in de zoveel jaar, dan wordt er weer een schrijver ontdekt. Of dan weer een oude componist wordt weer helemaal gehyped. Maar Lucas Loos zegt dat zijn werken nooit verder komen dan een première. En dat ook... Ja, maar dat is Lucas Loos. Ik bedoel, dat moeten we helemaal niet geloven natuurlijk. Je moet niks geloven wat in dat boek staat. Dat is gewoon het spelletje wat de auteur met onze lezers speelt, volgens mij. En daarom vind ik het persoonlijk een goed boek. Omdat het juist dat tweede deel van wat jij zei, van dat spel van fictie en werkelijkheid, dat speelt zij magistraal in mijn idee. Ze zet ons. Dat is ook het motto van, ik ben even vergeten van wie, een motto. Mick Engels, Jagger. Ja, precies, van Mick Jagger. Die zegt, misschien wil ik even But voorlezen. What's confusing you is just the nature of my game. For the devil. Dus eigenlijk neemt Sols permanent in de maling. Ja, nou, en dat vind ik dus heel knap gedaan. Want dat merk je ook bij zo'n gesprek. Je weet eigenlijk niet wat je moet geloven. En je mixt voortdurend al die namen door elkaar heen. En de ene keer noemen we de echte naam en de andere keer de fictienaam. Dat doet ze goed. Maar dat roddelaspect, ja, dat kan alleen dus de geschiedenis in worden gestuurd op het moment dat de volgende persoon er weer aan refereert. En dat vind ik spannend, om dat te zien of dat nou daadwerkelijk gaat gebeuren of niet. Maakt dat jouw oordeel milder? Nou, Ik had er wel iets aardigs ook nog gezegd, volgens mij, maar... Dat gaat in de roddelstroom volledig verloren. Je wordt geframed waar je bij zit. Want ik had ook gezegd dat het ging over de geruchten. En ik vind zelf het idee van een gerucht, als je een spel speelt met werkelijkheid en fictie, dan speelt gerucht daar natuurlijk een hele interessante in. Want dat is geen van beide, of allebei. Ik heb het niet zo heel vaak, maar ik weet gewoon eigenlijk niet wat ik van dit boek vind. Ik heb eigenlijk gewoon... Toen ik het uit had, wist ik het gewoon niet. Ik dacht, ik zie echt wel wat er knap aan is. En ik dacht ook, natuurlijk zat ook Klaus Mann verwijzingen en naar Mephisto en zo. Dus dat zie ik allemaal wel. En uiteindelijk was ik toch geïrriteerd. En dat komt ook een beetje omdat ik dus eigenlijk niet zo goed... Misschien is het ook wel een hele postmoderne thriller. Hè, dat je dus gewoon een thriller schrijft waarbij dus niet eruit komt wat eruit komt. Dus dat, heb je die ergernis vaker bij een boek van Connie Palme? Nou, ik heb het juist omdat ze zo uit het ware leven... ik had het bij IM of voor Hans van Mierlo had ik dat niet, eigenlijk. Maar ik heb wel vaak dat ik geërgerd ben. Bij een boek. Maar niet, niet bij Palme. Niet bij Palme. Bijzonder. In het algemeen. Hoe staan jullie er tegenover? Nou ja, ik vind het een knap boek, maar behalve dat ik het topzwaar vind... en dat ik me dus afvraag van in hoeverre worden wij toch allemaal een beetje... getriggerd door het roddelgehalte en zijn wij sensatiebelust en zitten wij ons voortdurend af te vragen, is het nou echt of is het niet echt? En dat vind ik weer het leuke. Dus ik vind het wel een goed boek, maar behalve dat het gewoon te theoretisch en te rationeel is doorgedreven op het eind, wat mij betreft. En verder de puzzel en de speurtocht. Hoe bedoel je dat te rationele? Hoe bedoel je dat? Nou, je wordt voortdurend geconfronteerd met mensen die... doormalen in hun hoofd en daar word jij deelgenoot van gemaakt. En op een gegeven moment denk ik van nou weet ik het wel. Hang er eens boven of geef eens een andere ingang. Of... Er zijn ook heel veel personages. Zeker als je ze in je hoofd dus steeds verdubbelt. Mm-hmm. Omdat je denkt van is het nou die of is het nou die? Er is ook nog een echte. En er is ook nog een echte, Lijkt ze, voor jou Margot, in de Franse literatuur komt... Deze vertelstijl ook vaak voor. Ik moest soms denken aan Emmanuel Carrère. Ja, zeker. Ja, die ook voortdurend, de Franse schrijver, die voortdurend over de intellectuele jetset van Parijs schrijft. Heb je nog meer voorbeelden? Dat je denkt. Ik moet misschien toch even nuanceren. Kijk, Carrère met zijn boeken, zeker de laatste boeken, die zijn allemaal non-fictie. En daar geeft hij ook gewoon de echte namen. Ja. En dat doet hij ook. Openlijk, en daar krijgt hij soms ruzie mee. Met zijn moeder bijvoorbeeld is hij voor de eeuwigheid gebrouilleerd. Een van de grootste Ruslandkenners, Carrère d'Ancos, Hélène Darrière d'Ancos. Dat is een ontzettend belangrijke dame. En die kijken elkaar de rest van hun leven niet meer aan. Waarom? Omdat hij in de archieven is gedoken van die familie. En een familiegeschiedenis heeft bovengehaald waar zijn familie nou niet echt op zat te wachten. En
dat was helemaal not done, zeker niet in die kringen. Maar hij heeft dat wel open en bloot opgeschreven. Dus als hij, als Connie Palme had geschreven zoals Carrère, had ze gewoon gezegd Peter Schatzus en Harry Moulisseau. Dat is wel een verschil. Dat is meer de trend in de Franse literatuur op dit moment. Dat je gewoon open en bloot schrijft over Elvis Presley en over alle grote filmsterren. Maar dan ook daarbij imaginaire situaties verzint, zoals Pike BD, die gaat dan op zoek naar J.D. Salinger. En dat vertelt hij gewoon in de ik-persoon. En dan is hij ook echt Pike BD. En dan gaat hij op zoek naar Salinger en dan gaat hij uitzoeken waar hij woont. En dan belt hij aan en dan vertelt hij hoe spannend hij het vindt. En daarna laat hij wel zijn hele verbeelding erop los, want die man doet natuurlijk niet open. Maar je krijgt toch een fantastische scène te lezen van hoe dat gesprek dan gaat. Maar dat is heel wat anders dan zeggen van nou, ik ga naar J.D. Salinger en je geeft hem een hele andere naam en je eigent jezelf dat personage toe. Het is een heel ander procedé. Ik vind het eigenlijk veel eerlijker om het zo te doen. Arjen, jij noemde in je recensie van het laatste boek van Palme over Sylvia Plath en Ted Hughes. Dat vond jij haar beste boek. Dat zit dus ook bovenop die waarheid. Hè? Dat is op de Salinger manier. Ja, maar er is de. Nou, ik moet zeggen, de Ischa Meijer heet ook gewoon Ischa in die M. Ja. Of misschien, of de naam wordt dan niet genoemd, maar er wordt ook geen. Dus ik kan me nog best voorstellen dat Palme bij dit boek juridische redenen had om toch iedereen maar even een andere naam te geven. Maar wat mij opvalt in de ontvangst van de boeken van Connie Palme, die ging vaak volgens een, zeker op het moment dat ze heel dicht op andere bekende Nederlanders had volgens het stramien van dat boek is er. En volgens roepen er allerlei mensen, het is een schande, het is niet waar, het zijn leugens enzovoort. En Palme verdedigt zich daartegen. En volgens zijn die boeken allemaal forse verkoopsuccessen. En het, wat mij heel erg opviel aan Jij zegt het, trouwens ook in dat hele oeuvre een heel erg veelzeggende titel, Jij zegt het, dat is bijna de kern van het roddelen in een paar woorden gevat. Kijk, uiteindelijk heeft ze met Ted Hughes en Sylvia Plath niets anders gedaan dan ze in de meeste van haar andere boeken deed. Alleen nu met dode buitenlanders, waardoor er in ieder geval hier in de Bali geen vrienden en familieleden kunnen zitten die in opstand komen en roepen dat het een schande is. En dat het boek dus ook veel meer op zijn merites als verhaal beoordeeld kan worden. En je ziet dan ook dat de. En in ieder geval, ik vond het goed en knap gedaan. Dat is misschien wel omdat ik ook minder afgeleid werd door de vraag van, goh, wie is het? Zou Hans van Mierlo echt zo geweest zijn? Heeft Harry Moedies echt zo'n raar telegram gestuurd aan Peter Schat? Omdat dat er allemaal niet is, kon ik bij de Ted Hughes boek veel prettiger gewoon het verhaal lezen en consumeren en bedenken wat ze daar allemaal aan vond. En over het algemeen is de ontvangst van het laatste boek van Connie Palme heel erg goed geweest. Bijna alle critici vonden het echt een goed boek. Misschien niet allemaal expliciet haar beste boek, maar in het sterrenklassement scoort het heel hoog bij Palme. Verkoop daarvan is behoorlijk, maar stukken minder dan bijvoorbeeld Lucifer of IM of andere boeken van Palme die veel onaardiger ontvangst kregen. Dus je ziet, nou ja, daar zit ook een soort vreemde verdubbeling in dat de kritiek op de schrijfster Connie Palme wel heel veel lezers trekt. Of zit het er met het feit dat IM natuurlijk over Ischa Meijer ging en dit over de Herenclub, dat het Nederlandse onderwerpen zijn en Ted Hughes, nou ja. Nou ja, ik studeerde toen IM verscheen. Ik was een enorme fan van Ischa Meijer en ik was best geïnteresseerd in Connie Palme, maar vanwege Ischa heb ik dat boek gekocht op 14 februari en ik ben 's ochtends op een terras gaan zitten met mijn jas aan en ik heb het uitgelezen tot ik het 's avonds besluitingstijd van het café uit had. En dat was vooral omdat ik heel veel van Ischa wilde weten. Dus in zekere zin werkt zo'n boek natuurlijk ook als een biografie. Ja.
met alle voordelen van die. Dat Ischa van invloed is geweest, dat was natuurlijk iemand die heel goed mensen van hun voetstuk kon trekken. En al deze personages, dat zijn natuurlijk enorme opscheppers en wiegtiegmachers. Ik geloof niet dat Ischa met een van hen bevriend was of serieus bekend was. Denk je dat? Nee. Voor zover jij kent Connie wel een beetje uit de literaire... Nou, niet meer dan... Ik zou bijna zeggen uit de kroeg, maar... Ja. Nee, uit de grachtengordel. Uit de grachtengordel, ja. Nee, toen dat boek verscheen, woonde ik absoluut niet in de grachtengordel. Ja, is hij in die eerdere boeken ook zo genadeloos? In de ze is wel genadeloos. Voor ja, al die mensen. Ze is absoluut genadeloos. Ja. Ik denk eerder dat Ischa en zij elkaar daarin gevonden hebben dan dat ze het, dan dat ze het van hem had. Dat lijkt me sterk. En ze is in sociale zin natuurlijk de Hans van Mierlo zat wel in die Moelies kringen. Die zat in de dus in de daardoor is zelfs. Ze er zeg maar tussen gekomen. Dat is een van de rare dingen als je kijkt naar hoe Palme zich opstelt ten opzichte van dat clubje kerels, is dat het heeft iets heel dubbels, omdat ze aan de ene kant met dit boek eigenlijk laat zien dat ze intellectueel helemaal mee kan, dat ze misschien wel slimmer is dan al die mannen bij elkaar. En daarin zit, en daar spreekt ook wel een soort bewondering uit voor dat doorgefilosofeerde café bestaan. En tegelijkertijd laat ze in die terzijdes, neemt ze ook weer afstand, waardoor je denkt, die tegen elkaar staande knieën van... het is allemaal toch maar wiegigmacherij en laten we het niet zo serieus nemen. Dus daar zit ook nog wel iets echt interessants dubbels in. Want het is eigenlijk zegt, voor mijn gevoel zegt ze met dit boek, dat de moeders en zo, die leefde allemaal nog toen dit uitkwam, zegt ze even hard, kijk, ik ben net zoals jullie, ik wil best met jullie meedoen, ik kan jullie aan. En ze bespot die club tegelijk. En dat vind ik op zich een van de interessantere elementen. Omdat hoe die verhouding nou precies zit waar Palme zich verheven voelt boven die mannen. En waar ze er eigenlijk bij wil horen. Dat wordt nooit helemaal duidelijk. Eigenlijk is het boek tegelijkertijd wat dat betreft een sollicitatiebrief en een afscheidsbrief. Dat is wel meer een sollicitatiebrief hoor, vind ik. Ja, dat Puk-gehalte van die, hè? Het Palme-gehalte van Puk vind ik wel groot. Ach, hoog. Het zegt, ze is ook heel klein. Ja. Ja, ze is niet 1,30. Ja, 1,30 mooie lengte. Een beetje overdrijven. Wat ik me ook afvroeg, de dichter Gerrit Achterberg speelt een belangrijke rol in het verhaal. Die wordt al heel snel opgediend, zoals u wellicht weet. Achterberg heeft zijn geliefde vermoord. En Achterberg was de lievelingsdichter van Lucas Loos. Geeft Palme daar niet al heel snel mee weg wat er is gebeurd? Want eigenlijk denk je, als zodra Achterberg op de proppen komt, denk je, oh ja, dan is het wel, want in het begin hoef je dat helemaal niet, dat vermoeden nog niet te hebben als het grote gerol begint. Nou, in ieder geval wordt op die manier de hypothese al vrij snel geïntroduceerd. Heel snel. Ja, dat vond ik zelf maar dat is de kern van de, door ik, Achterberg is ook mijn lievelingsdichter, maar vrouw leeft nog. Wij gaan zelden op vakantie naar rotsachtig gebied, maar verder gaat het nog heel goed. Nog even terug naar de zaal. Er is ongetwijfeld iemand die nog even mevrouw daar in het midden. Ik vraag me af, is Lucifer vertaald? En hoe is het ontvangen in die gebieden waar de voor is? Die hebben dus niet die kennis van de hele club. Heel goede vraag. Geen idee. Zal ik het even stiekem op mijn telefoon opzoeken? Geen van ons weet het dus, maar... In het Frans in ieder geval niet, dat weet ik heel zeker. Maar in het Duits is Connie Palmes werk wel kunnen, vertaald. Duits zou kunnen, ja. En Connie Palme doet het vrij goed in het Duits, weet ik. Maar ik weet niet hoe de Duitse pers hierop gereageerd heeft. Kijk, in de regel vinden Duitse critici Nederlandse romans die een lichte filosofische tint hebben altijd heel bijzonder, omdat ze zelf natuurlijk altijd heel erg zwaar zijn. Het wordt meteen Hegel bij de Duitsers. Daardoor doen Harry Mulisch en Connie Palme het heel erg goed. Maar hoe er specifiek op Lucifer is gereageerd,
het antwoord moeten we u schuldig blijven. Tot ze de elektronische hulpmiddelen ons helpen. Ik zie mevrouw... Het gaat over een model. En een fantastisch model volgens mij is... dat Reimert de Leeuw ruzie heeft gekregen met Peter Schat. Connie Palme een grote vriend is van Reimert de Leeuw. En daarom Peter Schat heeft afgemaakt. Nou, dat is de roddel die ik heb gehoord. Er zit in klinkt het boek... zeer overtuigend. Er zit in het boek een behoorlijke naijver van Reimert de Leeuw jegens Peter Schat. Die maar, heel goed wordt beschreven. Reimert de Leeuw heeft natuurlijk wel opgemerkt... Ik vind het een onderschatting van Connie Palme om te denken dat ze schrijft om mij te helpen. Daar heeft u het. Is er nog iemand? Zodat we Arjen de tijd kunnen geven om het digitale huiswerk te doen. Geen verbinding zeker? Nee, wel verbinding, maar nog geen vertaling. Niemand? Er waren best wel veel mensen die het gelezen hadden. Ik zou best wel willen weten wat jullie vonden. Ja. Wie vond het een fantastisch boek? Eentje. Wie vond het een heel verschrikkelijk slecht boek? Oh, u bent allemaal enerzijds, achterzijds. Wat vond u ervan? Ik had het liever gelezen zonder de kennis van... Ik vraag me af hoe ik het gelezen had als ik het nog niet gelezen had. Dat vind ik het dubbel. Hoe zou het... Het overlap met de ontvangst, daar kan ik weinig over zeggen. Ik kom hier in een lijstje vertalingen, wat wel lang is, maar waarvan ik niet weet hoe volledig het is. Eén vertaling van Lucifer tegen, daarin heet het Patnaliat Angel. En dat is de Bulgaarse vertaling. Dus hoe valt de Engel? Is er een Bulgaar in de zaal? Nee, maar het is wel wat wel zo is als je ik zit nu met het lijstje voor me, dat het boek van Palme wat verreweg het meest vertaald is De Wetten. En dat is inderdaad, dat is een boek waar geen bekende Nederlander in voorkomt. Nou, misschien ook wel, maar... Ja, maar ook een paar met niet afdoende vermond. Ja. Nou. Ja? Ja. Nou, daar moeten we dan maar genoegen mee nemen. En dat gaan we thuis zo duidelijk allemaal opzoeken. Dames en heren, het is 4:15. U moet alsnog een staartje van Karl Ove Knausgaard meepikken. Ik hoop dat u geen knikkende knieën zult hebben. Maar dat u met veel plezier aan deze bijeenkomst terugkijkt. Ik dank de panelleden hartelijk. En ik hoop u volgend jaar weer te zien. En ik hoop dat we dan over een even intrigerend boek zullen hebben. Dank u wel voor uw komst. En tot ziens.